Oh, ik zie er een beetje verwilderd uit, denk ik. Goedemorgen, het is week 7 van mijn zwangerschap. Heel gek, want ik heb nog steeds de echo niet gehad. Ik weet echt helemaal niet of ik nog steeds zwanger ben of alles goed is. Dat denk ik wel hoor. En daar heb ik een indicatie voor. Maar ik zou zeggen, laten we eerst even de intro rollen. Let's go! Ik ben net wakker en ik dacht, ik pak de camera er meteen bij. Want het lijkt misschien nu net alsof ik echt lachend door die eerste weken heen dwarrel. Maar ik ben dus echt enorm misselijk. Ik wil niet zeggen kotsmisselijk, want ik hoef niet over te geven. Maar wel, ik zit wel echt op het randje. Ik moet wel kokhalzen. Dat is echt, als ik gaap, dan... Ik weet niet hoe dat komt. Ik denk dat er dan druk op mijn maag komt of zo. Dat mijn longen vergroten. En dan ga ik kokhalzen. Maar omdat het 's ochtends is, zit er niks in mijn maag. Dus ik hoef niet over te geven, gelukkig. Daar ben ik al heel blij om. Dat zou ik echt verschrikkelijk vinden. Maar ik ben wel dus enorm misselijk. Waardoor ik niet vooruit te branden ben. En daardoor slack ik een beetje. Het is natuurlijk niet zo goed... mijn best in het huishouden. Dus er komt een hoop bij Nicky te liggen. Dat vind ik echt lullig. Maar hij zegt dat hij het niet erg vindt. En ja, het verbaast me. Nee, het verbaast me eigenlijk helemaal niks. Maar hij is zo lief en zorgzaam. Nu al. Dat is wel heel, ja, dat is wel heel leuk. Dat maakt het dan ook wel weer dat ik er vrolijk van word of zo. Maar ik wou dit wel even vastleggen. Dat het niet alleen maar koek en ei is. Want ik pak de hele tijd de camera erbij als het goed gaat. Maar het gaat dus ook wel eens even minder goed. Zoals nu. Ik wil even laten zien hoe groot de baby nu is. Kijk, hij is zo groot. Oh, hij of ze. Ik zeg dus steeds het hij. Hij is zo groot als een framboos. Een zijderupscocon. Of een gummibeertje. Ik vind, nu ben ik weer op team fruit. Ik vind fruit zo duidelijk of zo. Omdat het... Dan weet je precies hoe groot dat is. Bij dieren staan ook echt een zijderupscocon. Ja, sorry hoor, maar die heb ik nog nooit in mijn leven gezien. Ah, nee, volgens mij niet. Niet in het echt in ieder geval. Handjes en voetjes. Oh, wacht. Ik zal eerst laten zien hoe het eruit ziet. Dit. Zo ziet hij er nu uit. Nog steeds een gekke kikkervisje. Maar wel iets meer vorm komt erin. Handjes en voetjes. Er ontstaan kleine zwemvliesachtige structuren die uiteindelijk handjes en voetjes worden. Ontwikkeling ogen. Dat zie je ook hier. De oogleden zijn bijna af. De iris die de oogkleur van je baby bepaalt begint zich te vormen. Tandknoppen. Onder het tandvlees ontstaan minuscule tandknoppen en de luchtpijp die in verbinding staat met de longen wordt gevormd. Dus dat is hoe het er nu uitziet. En dan is de baby 1,6 centimeter. Zo ongeveer. En gewicht is 1 gram. Weet je, dat hij zo groot aan het groeien is, dat merk ik aan de kwaaltjes. Ik heb het idee dat ik ook meer hormonen in mijn lichaam krijg. Oh ja, dat vergeet ik ook. Ik slaap dus altijd op mijn buik. En dat wordt wel nu al oncomfortabel, omdat ik hele pijnlijke tepels heb. Oh. Niet zo pijn dat je er niet aan mag zitten, maar om er nou op te gaan liggen. Ik doe het wel, anders kan ik niet slapen. Maar dat gaat nog wel wat worden. Want ik ben echt de buikslaper. Dat gaat natuurlijk niet als je dadelijk een buik hebt. Maar goed, zal ik dan ook maar meteen even de buik laten zien? Dan hebben we alles gehad en dan hoef ik deze week niks meer laten zien. Let dus niet op de zooi. Oké, dit is mijn buik. Even kijken, heb ik nou echt al een buik? Soms denk ik dat die iets meer naar voren komt, maar dat mijn buikspieren een beetje naar voren komen. Maar soms denk ik ook van, nee, toch niet. Eigenlijk hem niet. Ja, ik weet niet. Ik denk niet dat er iets te zien is. Nee, helaas. Nou ja, voor mij, voor jullie om te zien. Voor mij, ik vind het wel fijn dat ik nog het heel makkelijk kan verbergen. Dat ik zwanger ben. Oh ja, dat verbergen, dat is misschien nog wel even leuk om er iets over te vertellen. Op een gegeven moment komt er een punt dat mensen gaan denken, oh, maar die is een beetje dik geworden. Ik hoop niet dat dit het punt al is. Ik denk het niet.
Wat wel een beetje vervelend is, is dat mijn vrienden de hele tijd over wie de volgende in de groep gaat zijn die zwanger is. En ik probeer me er iedere keer wel uit te lullen, maar het gaat gewoon steeds slechter. Nou denk ik ze denken wel dat wij de volgende zijn, maar niet als het nu al gaande is. Want als ze dat denken, dan zullen ze toch niet zo vaak, ik zou het dan niet zo vaak zeggen. Dus dat is aan de ene kant positief, dan kunnen we ze wel verrassen als het dadelijk echt zo is. Hoi, hallo, ik had een kleine update. First of all, we zitten nog steeds in week 7, ja. Nog 2 dagen, morgen nog en dan donderdag is het zover. Hebben we de echo, het is echt heel leuk. Ik kijk er echt zo erg naar uit. Ik heb echt zin in. Ik ben dus heel erg moe. Vandaag gaat het goed, maar ik heb bijvoorbeeld zondag was ik om 8 uur naar bed gegaan s'avonds. Werd ik om 6:30 ochtends wakker. Best vroeg voor mijn doen, maar dat had ik wel verwacht als ik om 8 uur geslapen. Toen heb ik tot 9 uur gewerkt, ochtends. Toen ben ik weer naar bed gegaan, tot 11. Heb ik tot 10:30 geslapen. Dus ik merk gewoon dat ik wel heel moe ben. Ik heb trouwens helemaal geen buik nog. Behalve soms. Dan heb ik een beetje zo'n bloated gevoel dat die echt op ontploffen staat. En dat is nu. Dus ik dacht, ik ga het even aan jullie laten zien. Sowieso zie je nu wel een beetje buik in mijn shirt. Dat zie je normaal echt nooit. Maar let op. Kijk hoe dik. En nu zet ik hem ook... Ja, ik zet hem niet uit. Maar hij is gewoon helemaal opgezwollen. Bizar dit, hè? Dit is echt bizar. Maar dit is dus niet de hele dag. Maar ik kan hem ook niet inhouden, hè? Nu hou ik hem in. Dit is het gewoon nu even. Na het eten. Bizar. Dit vind ik echt heel bizar. Dit trekt wel weer weg. Als ik niet zo opgezwollen voel, dan is hij niet zo dik. Maar dit is zo gek. Ik wist helemaal niet dat dit bestond. Ik zag dat wel eens en dan dacht ik altijd, ja, je kunt toch gewoon inhouden. Dat gaat niet. Dat gaat niet. Goedemorgen. Het is vandaag woensdag, morgen echo. Zoveel zin in. Ik ga jullie even neerzetten, want omhoog houden is te heftig. Oh, hier is een mooi plekje, denk ik. Ochtendmisselijkheid is trouwens iets wat je niet alleen in de ochtend hebt. Ik had het gisteravond ook. Maar in de ochtend is het echt verschrikkelijk. De koelkast stinkt. Nicky heeft nu alles in bakjes gedaan, zodat het hopelijk niet meer stinkt. Maar het stinkt zo erg dat ik er gewoon van moet overgeven. Gelukkig was Nicky vanochtend, hoefde die pas om 9 uur te beginnen. Omdat er mensen op vakantie zijn van zijn leden. Dat scheelde echt enorm, want daardoor kon hij ontbijt maken voor me. Want ik ben in de ochtend gewoon niks waard. Ik ben zo misselijk en ik heb zo geen honger. Maar ik weet dat ik moet eten om die misselijkheid tegen te gaan. Maar ik krijg gewoon, ik heb gewoon niet de kracht om iets te maken. Dat is heel erg. Aan de andere kant vind ik het wel fijn dat ik dat heb. Ik weet in ieder geval dat ik zwanger ben, snap je? Het is heel even een soort bevestiging van, hey, je bent zwanger. Het is niet zo dat ik het nu kan vergeten dat ik zwanger ben. Want het is gewoon constant misselijk. Nu gaat het een stuk beter. Dus ik heb meteen een was gedaan en ik ga een taart maken. En daarom had ik eigenlijk de camera erbij gemaakt. Want op woensdag gaan wij altijd eten bij de ouders van Nicky. En we hebben mijn ouders 2 of 3 weken geleden al verteld. Ja. Daar gaan we vanavond vertellen. En we gaan dus, ik ga dus een moussoetaart maken met muisjes erop. En dan gaan we dat geven als, zal ik zeggen, toetje na het eten. Ik ben benieuwd of ze het door gaan hebben. Geen idee. Ik ben ook echt benieuwd hoe ze gaan reageren. Waarschijnlijk ga ik hun reactie niet filmen, want Nicky vond het niet echt nodig voor in de vlog. Maar ik ga jullie uiteraard wel updates erover. En ik ga jullie ook de taart laten zien als die af is. Ingewikkeld gedaan vandaag trouwens. Gewoon een pakje gekocht. Normaal, ik heb nog nooit manchoetaart gemaakt uit een pakje. Want ik maak het altijd eigenlijk zelf. Maar vandaag dacht ik, maak het mezelf niet te moeilijk. En ik pak een pakje.
eindresultaat van de taart ligt daar. Die moet nu minstens twee uur opstijven, maar dat gaat gewoon de hele dag gebeuren. En dan ondertussen, kijk, hier zie je de klok. Het is nu, het is alweer 11:15. Ik ben dus een beetje moe en ik wil een pauze streamen. Nu dacht ik, zal ik anders gewoon nu eventjes gauw nog een dutje doen? Ik denk dat ik dat ga doen. Ik ga gewoon nu naar bed. Weer terug naar bed. Klein dutje doen. Dan kan ik weer volop streamen. Anders zit ik de hele tijd te gapen met streamen. En dat is kei vervelend. Dus ik denk dat ik dat maar gewoon ga doen. Ik ga gewoon even in bed liggen. Ja. Dat is nu echt. Dit is niet iets wat niet voorkomt. In deze week 7. Vermoeid. Niets te doen. Ik ben gedoucht en wel. En nu ga ik even die taart in orde maken. Want er moeten nog spikkels op. En ik dacht, ik ga dat even vloggen. Even kijken, want waar ga ik het in doen? Die helft van de taart die we mee gaan nemen. Gewoon op een bord? De taart niet. Nee, ik heb er maar één. Daar zit die in. Oké. Het is monsieur taart. Ik heb het ook een beetje tegen de vlog, hoor. Oh. Ja, je mag wel reageren. Maar ik weet dat je... Zo. Ik denk dat je vader het echt niet verwacht. Ja. Nee, ik heb geen flauw idee. Maar geven we het dan na het eten? Doen we hem nu inpakken, zet ik hem in de koelkast met foam of geven we het aan het begin? Of aan het begin. En jij moet het woord doen, hè? Het zijn jouw ouders. Ja, we hebben roosmuis en blauwmuis had Nikki gekregen op zijn werk. Omdat je een nieuw bedrijfpand had. Ja, het is toch een beetje een soort kindje, zei ze. Dus zij wil dat dit... Ik stiekem meegenomen. Nou, ik denk ook niet. Echt, Luno die zal het over 3 jaar nog steeds niet doorhebben. Als er al een baby is. Ook niet als hij beschuit muisjes nu ziet op dat ding, dan heeft hij het nog steeds niet door dat hij deze ook heeft gekregen. Ik doe er even een beetje mixen, maar niet te veel. Ik weet niet hoe lekker dit is op taart. Ah. Oké, ja. Zo. Maar we gaan het dus niet filmen, de reactie, maar ik ga het jullie wel vertellen hierna. Nou, dit is wel duidelijk toch? Beetje weinig blauw, hè? Ja, ik zou iets meer doen. Zie je er intelligent uit als je dit doet? Niet? Ik heb mijn tong niet aan mijn mond, toch? Ja. Ik heb wel een beetje het idee dat ik mijn buik niet zo goed meer in kan houden. Ja, je staat er ook niet helemaal op, zo ja. Oké, dit is het. Ik maak er even een foto van. Kan ik het delen op Instagram als het bekend is. Zover! Zover! Zo ver is. Het was heel erg leuk. De reactie van de ouders van Nikki, ze hadden het volgens mij niet verwacht. Ze keken echt zo. Hè, muisjes? Betekent dat iets? Wat? Oh, wat leuk. Gefeliciteerd. Ja, het was echt heel, heel leuk. En ze vonden het wel leuk ook om op nog een kleintje te gaan passen. Dus het was een geslaagde missie. En we hadden dus al iedere keer dingetjes verstoppeld in huis. Dus ze hadden aan heel veel mensen gevraagd van, is die speen voor jullie? Maar niet aan ons dus. Het belletje was niet gaan rinkelen dat het onze speen was, die we verstoppeld hadden. Maar nu kwam de aap uit de mouw en ze vonden het echt heel grappig. En leuk natuurlijk, want ze worden weer opa en oma. Dus, en nu is het even afwachten. Tot de echo morgen. Daar ben ik wel een beetje zenuwachtig voor. Maar ook niet dat ik denk dat het fout zit hoor. Maar ik ben gewoon zenuwachtig omdat ik het nog nooit heb meegemaakt of zo. Ik weet niet wat ik moet verwachten, hoe het gaat zijn. We zijn net bij de kinderopvang geweest. En dat was heel leuk. Dus dat hebben we ook gedaan. En het is best wel leuk, want degene die hier bij de kinderopvang heeft ook Nikki vroeger gehad in de groep. Dus die gaat dan ook weer onze baby opvangen. Dat vind ik echt super leuk. Dus nu weet ik zeker dat we daarheen gaan. Dus dat hebben we nu ook nog geregeld. Dat was ik vergeten te zeggen dat we dat gingen doen. Nu gaan we vanmiddag naar de echo.
Maar dat zien jullie in de volgende vlog. Dus het is nog een beetje spannend. Tot de volgende vlog zou ik zeggen. En dan gaan wij nu door naar de echo. De eerste echo van onze baby. Tot volgende week!